Rechtszaak van start tegen man die 150 meisjes online zou hebben afgeperst. En daar zitten ook Zeeuwse meisjes tussen. Heel veel pijn, verdriet, schaamte, geen vertrouwen meer hebben in mannen. En verder in deze uitzending. Arrestaties voor aanslag op woning. En hoe goed of slecht jongeren met geld omgaan. Goedenavond. Hij zou meer dan 150 meisjes hebben afgeperst via social media. Gianni de W. uit Etten-Leur, 25 jaar oud. Hij stond vandaag voor het eerst voor de rechtbank. Het is de grootste online misbruikzaak met minderjarigen in Nederland. Onder de slachtoffers ook meisjes uit Zeeland. Zoals Joyce. Zij wilde met ons praten, maar Joyce is niet haar echte naam. Ze is onherkenbaar in beeld en dit is ook niet haar stem. In 2019 werd ik toegevoegd door ene Brian. En die heb ik geaccepteerd. Ja, en toen begon het balletje eigenlijk een beetje te rollen. Toen ging hij vragen of ik voor geld wou gaan snapchatten met hem. Dat snapchatten voor geld betekende niets anders dan naaktfoto's sturen tegen een vergoeding. Als Joyce dat niet deed, zou de verdachte, die vaak de naam Brian gebruikte, een naaktfoto die hij al in zijn bezit had van haar online plaatsen. Joyce besluit aangifte te doen bij de politie. Maar ja, helaas heeft het niks opgeleverd. Ze konden niks voor me doen op dat moment. Ze konden hem niet vinden. Dus dat was op dat moment gewoon heel moeizaam om hem te achterhalen. Pas 3 jaar later wordt Joyce in 2022 ineens gebeld. En toen hoorde ik dat het de politie was en dat het over een zedenzaak ging. Ja, toen schrok ik natuurlijk wel heel erg. Ze vertelde dat hij was opgepakt. Dus toen begon het proces weer opnieuw. En dat was gewoon heel zwaar. Slachtofferadvocaat Jos de Kerf staat Joyce en een andere Zeeuwse jonge vrouw bij tijdens de rechtszaak. Het zijn meiden die via sociale media in contact komen met de verdachte, die zich voordoet als iemand anders, die hun vertrouwen weten te winnen. Vaak zijn het ook meiden die privé in een wat lastige periode zijn en dan geven ze zich eerst figuurlijk en daarna helaas ook letterlijk bloot, omdat ze denken, nou, dit is iemand die mij begrijpt en die mij verstaat. Ja, van dat blootgeven maakt hij misbruik door meer pikante opnames te verlangen. En als ze dat niet doen, te dreigen met het openbaar maken ervan. En dan schaamt men zich en dan nemen velen de keus om dat toch maar toe te geven in de hoop dat het dan ophoudt. Jos de Kerf heeft vandaag de slachtofferverklaring van Joyce voorgelezen in de rechtbank. Ik vind het van belang dat dat gebeurt. En als er dan geen verklaring voorgelezen wordt, dan is het meer een van de vele slachtoffers en nu wordt het een persoonlijke nood aangegeven. Want Joyce ervaart nog steeds de gevolgen. Ja, heel veel pijn, verdriet, schaamte, geen vertrouwen meer hebben in mannen. Daar heb ik ook hulp voor gekregen. Ja, dat is gewoon heel erg lastig. Bij de rechtbank in Breda is verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, er is nog geen strafeis, hè, daar? Nee, die wordt pas volgende week verwacht. Er zijn namelijk maar liefst uitgetrokken voor deze zaak. Het is namelijk een hele grote zaak. Er zijn 172 slachtoffers in totaal. 30 van hen hebben aangifte gedaan en die zaken worden allemaal 1 voor 1 behandeld door de rechtbank. Wat opvalt in al die verhalen is de angst en de schaamte onder de meisjes. En het schuldgevoel wat ze hebben. Ja, dat ze eigenlijk bang waren dat Gianni de W, de verdachte, een naaktfoto van hen zou openbaar maken. Ja, en hoe verliep die eerste zitting vandaag? Nou, het was echt volle bak. Er waren maar liefst 18 journalisten in de zaal, 4 rechtbanktekenaars. De voorzitter van de rechtbank zei, dit heb ik ook nog nooit meegemaakt. Daarnaast waren er natuurlijk ook een heleboel slachtoffers, hun familieleden en de verdachte. Ik had wel verwacht dat het allemaal wat emotioneel zou zijn. Het gaat namelijk toch om een online misbruikzaak. Maar dat viel heel erg mee en dat had ook vooral te maken, denk ik, met die verdachte. Hij toont wel berouw en hij geeft ook antwoord op alle vragen eigenlijk. Maar er zit heel weinig emotie in hem. Ja, hij is gewoon heel erg rationeel. Dus er waren weinig emoties in de zaal, moet ik zeggen. Ja, en het duurt 6 dagen, zei je. Hoe gaat het dan nu verder met deze zaak? Komende 2 dagen worden de zaken van nog 22 slachtoffers behandeld. Volgende week dinsdag is dan de strafeis van het Openbaar Ministerie. En pas op 8 mei doet de rechtbank uitspraak. Ze hebben echt even tijd nodig om tot een goede uitspraak te komen in deze grote online misbruikzaak. Dankjewel, Mercy.
De politie heeft vanmorgen 3 verdachten aangehouden voor de aanslag op een woning in Tholen vorig jaar september. In het huis woonde naar verluidt een politieagent met vrouw en jonge kinderen. Er is een man van 27 opgepakt uit Stavenisse. Hij zou het explosief hebben afgestoken. Ook zijn 2 vrouwen uit Tholen opgepakt van 43 en 45 jaar. Zij zouden de vluchtauto's hebben bestuurd. Het huis was een jaar eerder ook al vernield. Toen werden er stenen door de ramen gegooid. En naast de arrestaties werden vandaag ook 5 woningen doorzocht. De politie verwacht nog meer aanhoudingen. Een meerderheid in de Tweede Kamer wil dat het luchtalarm blijft. Dat blijkt uit een rondgang van Omroep Zeeland en RTV Rijnmond. De veiligheidsregio's hier vinden het plan van minister Jezilgus om het maandelijkse luchtalarm af te schaffen onverantwoord. In Zeeland zouden 32.000 mensen niet worden bereikt in het geval van een ramp, omdat het alternatief, het NL-alert, niet vlekkeloos werkt. En nu lijkt het plan dus ook in de Tweede Kamer de handen niet op elkaar te krijgen. Dit is het duurzaamste huis van Zeeland. Het staat in Arnhemuiden. Het zit vol technische snufjes om zoveel mogelijk energie te besparen. Zo gaan de dakramen automatisch open als het buiten koeler is dan binnen. De eigenaar, zelf ingenieur, ontwierp het hele systeem en is blij met de prijs. En vooral omdat mensen hebben kunnen zien wat er allemaal kan gebeuren binnen een woning. En dat wij daar een kleine bijdrage aan hebben kunnen leveren, vinden we gewoon heel goed. Het aftellen kan beginnen. Vanaf 1 januari betaal je in een personenauto geen tol meer voor de Westerschelde-tunnel. En daar zag het 20 jaar geleden nog niet naar uit. Oud-gedeputeerde Jaap Hennekey was erbij toen de afspraken werden gemaakt om tol te heffen. Met een druk op de knop opende voormalig koningin Beatrix de Westerschelde-tunnel in 2003. Jaap Hennekey was destijds provinciebestuurder. Hij kreeg in 1991 de oeververbinding onder zich. Dat hield in feite in het afbouwen van de PSD, omdat er een brede steun was in de Staten voor het realiseren van een vaste oeververbinding. Eerst was er nog sprake van de aanleg van een brug-tunnelcombinatie. Maar uiteindelijk viel de keuze toch op een geboorde tunnel. Al stond Den Haag niet meteen te springen om hier toestemming voor te geven. Commissievergaderingen bezoeken in de Tweede Kamer, van tevoren met die woordvoerders overleggen. En ik had natuurlijk één groot voordeel. Er was een heel breed draagvlak voor de vaste oeververbinding in Zeeland bij nagenoeg alle politieke partijen. En ook de werkgeversorganisaties hebben toen een stevige duit in het zakje gedaan door onderzoek te laten doen naar bijvoorbeeld de schade voor het bedrijfsleven wanneer die veer in stand zouden blijven. De ministerraad besloot in 1995 dan toch dat de tunnel er kwam, maar wel onder bepaalde voorwaarden. Zo werd de tunnelwet Westerschelde aangenomen. Hierin werd de oprichting van een NV vastgelegd en ook de tolheffing. Was een Westerschelde-tunnel zonder tol mogelijk? Nee, niet. Dat was niet mogelijk. We hebben nog een tijdje voordat we met het Rijk overeenstemming hadden gezocht naar een private financiering. Financiële instellingen en ook pensioenfondsen waren niet bereid om toen een infrastructuur te financieren. Tegenwoordig ligt dat heel anders, maar toen waren we blijkbaar te vroeg. Het is volgens Hennekey logisch dat de tunnel eerder tolvrij is. Het aantal passages door de tunnel nam sterker toe dan eerder werd verwacht. Maar er kan ook een keerzijde aan zitten. Als die hobbel wegvalt en er extra verkeer komt, denk ik dat het verstandig is dat het provinciaal bestuur goed kijkt naar de gevolgen daarvan voor het bestaande wegennet en de daaraan gerelateerde kosten. U bent bang dat mogelijk meer vrachtwagens de weg richting Zeebrugge via West-Vlaanderen nemen? Die angst is reëel, denk ik. Ja. Die vervoersstroom die is er en die zal hoogstwaarschijnlijk dan toenemen. Het huidige provinciebestuur staat volgens Hennekey dus nog voor een opgave voordat deze tolpoortjes voor alle voertuigen omhoog blijven staan. Een opvallende onthulling door de partner van Hans Warre, Mario Molengraaf. Die schrijft in een biografie dat honderden recensies van Warre voor de PZC door hem zijn geschreven en niet door Hans Warre. Molengraaf vond dat dit niet geheim kon blijven. Warre was naast schrijver een beroemde recensent, dus dat vele boekbesprekingen niet van zijn hand zouden zijn, is pikant. De toenmalige hoofdredacteur van de PZC gelooft het verhaal van Molengraaf niet. Een oproep van Erfgoed Zeeland. Vind je scherven op het strand bij Vrouwenpolder? Lever ze in. Het kunnen zomaar puzzelstukjes zijn van een Romeins verleden met een fort en een militaire haven. Elke scherf telt er nu.
We gaan proberen om alles gewoon op te rapen, om samen met mij of een andere aderwerkingsspecialist te gaan kijken, wat is het? Dus mensen zonder selecteren gewoon, je loopt langs het strand bij Vrouwenpolder, neem het dan mee. We gaan ervan uit dat alles relevant is. En dan gaan we hier op tafel kijken wat het precies is en wat voor verhaal het vertelt. Er komt een spannende periode aan. Ja, dit is natuurlijk voor Zeeland uniek. We wisten natuurlijk wel dat er in Aardenburg heel veel Romeins aan de hand was, maar Walcheren, dat lijkt een beetje een zwart gat op het kaartje te zijn, maar er is wel degelijk heel veel aan de hand. Het ligt alleen voor de kust. Vanaf morgen komen er ook borden op het strand waarop staat wat je moet doen als je een scherf vindt. Het is de week van het geld. Een week waarin vooral jongeren leren om goed om te gaan met geld. Want dat is niet altijd een vanzelfsprekendheid. Zo blijkt ook op straat in Middelburg. Hoeveel geld heb je? Veel. Hoeveel? Ik denk dat mijn max 800 was. 1000 euro of zo, zoiets. Ja, op dit moment heb ik 16 cent, maar dat ga ik weer sparen zodat het meer wordt. En nu? En nu is het 100. Ja, echt iets van 4 cent. Hoe kom jij aan je geld? Verschillende manieren. Ik werk. Ik werk bij KFC. Maar ik heb ook gewoon andere bronnen van inkomsten. Ik beleg bijvoorbeeld. Hoe ga jij met geld om? Slecht. Ik verspil veel. Nou ja, sparen eigenlijk, meestal. Als je naar buiten gaat, dan heb je honger, dan ga je toch eten kopen. Ze zeggen wel geld. Met geld kan je niet zoveel doen, maar ja, ik denk het wel hoor. Als je genoeg geld hebt, dan ben je ook blij. Er waren wel wat opklaringen vandaag, maar dan moest je goed zoeken, want het was vooral grijs. En vanmiddag begon het ook nog te regenen. Ook vanavond en vannacht blijft het regenen. De verwachting is dat er flink wat valt, zo'n 5 tot 10 millimeter. Maar morgen is het op de meeste plaatsen droog en in de loop van de dag is er ook nog kans op een zonnetje. En op de valreep nog het bericht dat die enorme opdracht van de marine, de bouw van 4 onderzeeërs, aan de neus van Dame in Vlissingen voorbij lijkt te gaan. Haagse bronnen melden dat het kabinet de boten wil kopen van een Frans bedrijf. Meer hierover vind je in de app en op de website. Tot zover. Graag tot morgen. Een hele fijne avond.